Dit is Greet. Greet is 35 jaar. Ze is al 16 jaar getrouwd met Kurt. Ogenschijnlijk leidt ze een heel normaal leventje. Maar in werkelijkheid... Ja, ik ben al vanaf mijn 16e samen met Kurt. Het is mijn eerste liefde. En op mijn 19e zijn we getrouwd. En vanaf toen is alles raar geworden. Kurt die begon zich anders te gedragen. Hij sprak soms anders en hij veranderde constant van gedacht. Soms dan stelde hij voor om naar een restaurant te gaan en als we daar dan toekwamen, dan had hij plots geen honger meer. En hij bewoog zelfs anders. Allee, het was niet meer de Kurt die ik kende. Nee, ik was mijzelf niet. En in die moeilijke periode heb ik dan Bert leren kennen. Ja, Bert is mijn tweelingsbroer en wij doen altijd alles samen. Ja, samen. Dat is dus feitelijk. Met twee keer dezelfde man getrouwd. Ja, want wij waren alle twee verliefd. Op dezelfde vrouw en wij doen altijd alles. Samen. Kurt en Bert zijn identieke tweelingen. Ze gedragen zich dan ook identiek. Confituur, lekker. Ja, lekker. Ik verschiet er soms nog van hoeveel ze op elkaar trekken. Ze gedragen zich compleet hetzelfde. Schatje, ik ga naar het werk tot vanavond. Hè. Schatje, ik ga naar mijn werk tot vanavond. Hè. Ik ben de oudste en mijn broer Bert die is 5 minuten na mij geboren. En die 5 minuten die heeft hij nog altijd niet ingehaald. En jij gaat 5 minuten vroeger sterven. Ja, als ik u tegen die tijd nog niet van kant heb gemaakt, ja. Nee, serieus, maar... toen we klein waren, dan verwisselden wij ons dikwijls. Heel dikwijls. En we lieten maar een pasfoto maken. En als ik ziek was... Ja, dan moest ik niet naar school. Schatje, ik ga even een brood halen. Oké. Okay. Amai, dat is Rabert. Nee, het is Kurt. Zo twee mannen hebben, dat heeft ook zijn voordelen. Al het werk is 2 keer zo rap gedaan. Schatje, de shampoo is op. Ja, de shampoo is op. En hop. Dank u. Dank u. Het is gewoon weghandig. Dan krijg je sneller dan je denkt die sterke gestoorn, hè? Toen ik het Apple-systeem gebruikte, was het net alsof ik helemaal geen inspanningen moest leveren. Ja, wij maken nooit ruzie. Wij doen altijd alles voor elkaar. Ja, alles voor elkaar. Zo ben ik zijn rijexamen gaan afleggen. Ja, en onderwijl stond ik aan het buskotteken met zijn lief. Klootzak. En jij dan? Gebuist? Stommerik? Vrouwenzot. Bedrieger? Achterlijk. Naaper? Ik zeg altijd naaper tegen hem, omdat hij mij altijd achterdoet. Greet leidt een dubbel huwelijksleven. En soms is dat wat te veel van het goede. Ik ben nog niet. Dat is mijn been. Oh, jongen. Schatje, waar zijn jij? Ja, waar zijn jij? Jij hebt ze weggejaagd. Nee, jij hebt er weggejaagd. Nee, jij. Nee, jij. Jij. Jij.